guys, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ik ben Niek en vandaag ga ik een paar producten testen die ik in mijn stash heb liggen. En ik heb ook een paar producten nieuw en vandaag ga ik die samen met jullie uittesten. Dus ja, laten we beginnen. Als eerst gaan we vandaag deze Real Techniques kwast uitproberen. Zo, dat was moeilijk. Het is de Stippling Brush. Het is dus voor foundation. Ik weet eigenlijk niet meer hoe je... Of je dit nou echt moet aanstippelen en zo allemaal. Maar dat zoeken we uit. Ik ben het helemaal vergeten, want ik ben normaal altijd bezig met sponges en zo qua foundation. Hoe krijg je dit open eigenlijk? Dus ja, kwasten en foundation is pittig nieuw voor mij. Hallo. Mag ik mijn kwast hebben of niet? Echt een ramp, jongens. Ik vind deze kwasten trouwens altijd wel echt heel mooi eruit zien. Er zijn mensen echt die deze kwasten lelijk vinden, maar ik vind het echt mooi. Oh, hij is zo zacht. Deze kostte trouwens 15 euro bij de Ethos. Het is misschien handig om even een staart in te doen. Prachtig. En nu pak ik mijn Catrice Foundation erbij. Here we go. Wat moest je nou doen? Moest je nou hiermee draaien? Ik weet het niet, jongens. Godsamme, jongens. Ik ben echt slecht. Staat het op de verpakking? Er staat ook niet bij hoe je dit ding wil gebruiken. Fuck de verpakking. Dat was mijn oma. Ik moet wel zeggen echt dat hij het echt mooi aanbrengt. Ik vind dat de foundation en deze kwast een mooie combi zijn. Want het is echt... Het lijkt echt gewoon op mijn eigen huid eigenlijk. Dit meen ik serieus. Alleen ik heb mijn ogen nog niet gedaan. Wallen. Maar dat is het volgende product dus wat ik ga testen. Een Say No To Dark Circles concealer van Essence. Deze is volgens mij uit te schappen, maar ik heb deze best wel lang en ik wou hem eigenlijk nog steeds uittesten. En ja, dat is gewoon zo'n dingetje, een crayon-achtig iets. Dan heb ik nog zo'n soort iets concealer van de HEMA. Ja, dus die gaan we gewoon bij de testen vandaag. Ja, ik breng het maar gewoon zo aan onder mijn oog. Ik ga denk ik wel even de harde lijnen uitblenden. Dit maakt het wel even een heel stukje lichter trouwens, deze concealer. Nu gaan we aan de andere kant gaan we de Essence Concealer gebruiken. Deze kant is wel iets meer roze volgens mij. Hij is wel heel creamy vergeleken met die andere van de HEMA. Nou, ik vind het wel genoeg, want ik ga er nu foundation overheen doen. Nu ga ik het gewoon met deze Stippling Brush aanbrengen. Kijken of het er mooi uit komt te zien. Oké, dit valt niet te doen met de Stippling Brush. Daarom bestaan er concealer kwastjes. Maar waar gebruik ik een concealer kwast voor? Voor mijn lippen. Volgens mij heeft die van Essence het nog beter gedaan dan die van de HEMA. Er zit een haar hier. Hallo, haar, ga weg. Jongens, het is een wonder. Ik vind een Essence product gewoon beter dan die van de HEMA. Ik vind dat het gewoon wat natuurlijker uitziet aan de Essence kant. En dan hebben we hier haar mascara. Ik heb dit gekregen voor mijn verjaardag van Pris. En natuurlijk ga ik dit uittesten. Dus ja, ik ga een klein plukje doen onder. Eww. Dit is een of ander krijt of zo. Fuck die achterkant, weet je. Mijn haar gaat hier volgens mij echt dood van. Het zit trouwens ook op mijn hand. Oh, er zit een haar ook gewoon in dat borsteltje. Wat nou als je dit zou mengen, zou je paars krijgen? Ik ga het niet uitproberen. Het is wel echt hard. En het moet na een paar wasbeurten eruit gaan. Ik vraag me ook echt af waar Pris dit vandaan heeft. Oh, dit is zo'n lelijke kleur. Ik vind het blauw vind ik veel mooier qua kleur. Nou, dit is echt kutspul. Koop het niet. En hopelijk is het zo snel mogelijk uit mijn haar. Dus na één wasbeurt. Wat over een paar dagen is. Shit. En ik wil jullie bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Doe blauw duimpje omhoog als je de video leuk vond. En wil je meer van ons zien? Klik dan op het abonneerknopje hier beneden. En wil je nog meer van mij zien? Klik dan op het linkje hier in de beschrijving. Want dan kom je uit op mijn kanaal waar je nog meer video's van mij hebt. En ja, ik zie jullie later. Toedels!